Echt? Ja. Sam, je bent echt je bek houden, zegt hij nu. Jongen, ik ken je niet, maar ik vind je gewoon niet zo heel aardig op dit moment. Veel succes in je verdere leven, man. Doei! Helemaal heel te Ik weet niet of ze een eigen situatie hebben of Ah! Praten, want dan horen we je op. Een rijtje. Ja, dan moeten we anders Zit op de zitten. bank. We zitten op de bank. Moeten we verticaal gaan zitten, want dat lukt niet echt, weet je. Hé, waarom staan jullie op mute? Wat waren jullie aan het zeggen? Niks? Wat waren jullie aan het fluisteren? Nee, dat... Wie praat je? Hier mijn deur. Waarom praat je tegen je deur? Hé, deur, alles goed? Maak het alles goed, jong? Ah, dat dacht ik. Wat is goed met jou? Hoe oud zijn jullie? Ja, wat denk je? In de baarmoeder? Ja, we komen net uit de baarmoeder. Ja. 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 Ja, ik haat Facebook. Ja. Ja. Ik haat mijn leven, Maar heb jij ook een microfoon? Nee, jij hebt dat niet, hè. Je hebt het eigenlijk met je leven, maar jij gaat nu zeggen dat jij het niet hebt, maar eigenlijk heb jij met je leven een microfoon en doe jij zo gezegd dat je geen microfoon hebt, zodat ik nog altijd één opname heb voor mijn Omegle video dat ik al 10 jaar aan het record. Ik zei zo van, ja, wist je dat ik ja? Hey, hier ben ik terug. Waarom heb je mij geskipt? Was ik te saai? Was ik te raar? Was ik te vaag? Ga jij nu terug stiekem skippen? Ga je nu terug stiekem op die knop drukken? Ja, hè? Je gaat dat met je leven doen, hè? Ja, typ wil hahaha en typ wil sorry en ga mij nu maar skippen. Allee, ja. Gekwetst. Ja, ik ben gekwetst. Omdat jij op een knopje hebt geduwd en dat skipte mij. Trouwens, welk knopje was dat? Oh. Ik ken hem. Ah, Hij is een Belg. Van YouTube. ja. Hey! Echt? Ja. Hey. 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 Ja, man. Weet je, was niet leuk. Laatst heb je... Hey. Hey. Jij zegt hem net zo.